Peppa gaat zwemmen. Peppa Pig. Peppa gaat zwemmen. Vandaag is het een heerlijke zonnige dag. En Peppa en haar familie gaan samen zwemmen in het zwembad. Peppa, George, laat papa eerst je zwembandjes omdoen, voordat je het zwembad ingaat, zegt mama Big. Het is voor de eerste keer dat George in het zwembad is. Hij vindt het een beetje eng om het water in te gaan. Waarom doe je niet eerst alleen je voet in het water, stelt papa Big voor. Je kunt ook twee voeten tegelijk proberen, zegt mama Big. Splash. Mama heeft George overgehaald om het water in te springen. Hij vindt het heerlijk. Knor, haha, knor, roept George blij. Haha, heel goed, George, knort papa Big. Even later komt Kelly Konijn aangelopen, samen met haar broertje en haar moeder. Hallo allemaal, roept Kelly vrolijk. Snuf, snuf, zegt haar broertje Karel. Mevrouw Konijn heeft een idee. Karel, hou dit plankje maar vast en probeer dan met je benen te trappelen, zegt ze. Dan kun je een beetje leren zwemmen. Dat is een goed idee, George, zegt mama Big. Wil jij dat ook proberen? Dat wil George wel. En hij drijft met het plankje door het zwembad. Haha, ik drijf, lacht hij. Heel goed, lacht papa Big. Haha, je moet proberen niet zo te spetteren. Grote kinderen spetteren niet als ze zwemmen, zegt papa. Grote kinderen kunnen al heel goed zwemmen. Als George en Karel wat groter zijn, kunnen ze net zo goed zwemmen als wij. Ja toch, Kelly? Zegt Peppa. Zeker weten, antwoordt Kelly. En ze kijkt naar de spartelende jongens. Met hun bandjes om zwemmen Peppa en Kelly om het hardst achter elkaar aan door het hele zwembad. Ze hebben heel veel lol en ze spetteren met water naar elkaar tijdens het zwemmen. Oeps, Karel laat zijn speelgoedgieter in het zwembad vallen. Mama, huilt Karel. Sorry Karel, antwoordt mama Konijn, ik kan er niet bij. Het water is hier veel te diep en hij ligt helemaal op de bodem. Maar gelukkig kan papa Big heel goed zwemmen en duiken. Hij zet zijn bril af en duikt naar de bodem van het zwembad om de gieter te pakken. Alsjeblieft, Karel, hier is je gietertje, knort papa Big. Snif, snuf, zegt Karel. Goed gedaan, papa Big, lacht mama Big. Maar wat doet Karel nu? Hij sproeit met het gietertje water over het hoofd van papa Big. Wat een stout konijn. Ha ha ha, George lacht zich een hoedje. Hij vindt het geweldig. En zo heeft iedereen een heerlijke dag in het zwembad.